Het maken van een witte rand rondom je foto is op zich in Lightroom helemaal niet zo ingewikkeld. Het kan bij effecten. En dan kun je een uh, vignet toevoegen. Waarvan je de doezelaar op nul zet. En eventueel kun je met de ronding nog wat spelen. Alleen het nadeel is: je hebt altijd van die ronde hoekjes. En dat is niet waar je af en toe helemaal op zit te wachten. Soms wil je gewoon een keurig wit, strak kader eromheen. Ik klik even op opnieuw instellen. En ik ga je laten zien hoe je hier gewoon een witte rand omheen kunt maken. Dat doe je via transformatie. En als je de schaal een klein beetje kleiner maakt, dan zie je eigenlijk al wat er gebeurt. Alleen, dit is nog geen fraai randje. Het randje links en rechts is breder dan boven en onder. Maar ook dat is eigenlijk gewoon in een habbekrats opgelost. Zorg als je aan de schaal trekt dat onderin het vinkje uitsnijden behouden, dat dat niet aangevinkt staat. Want wat er gebeurt als dat wel aan staat, is dat eigenlijk gewoon je witruimte dan wegvalt van de foto. Als ik het bijvoorbeeld aanvink, dan zie je gewoon wat er gebeurt. En zet je het uit, dan moet je eerst naar het kroppen en dan kun je weer verder. Maar goed, met schalen kun je dus gewoon bepalen dat er een klein randje omheen valt. En stel dat ik het randje boven en onder zo goed vind en dat ik dat zo wil laten... Dan is het heel simpel, je gaat gewoon naar het kropgereedschap en je moet dan gewoon nog een keer uitsnijden. Standaard gezien zul je een verhouding blijven houden bij je kroppen. Als ik bijvoorbeeld aan een hoekje trek, dan zie je dat eigenlijk de verhoudingen van mijn foto gelijk blijven aan het formaat van de foto. Je kunt eventueel ook andere verhoudingen kiezen door hier op de pijltjes te klikken. Bijvoorbeeld 1 op 1, dan heb je een mooi vierkant. Maar daar zitten we allemaal niet op te wachten. Ik wil eigenlijk gewoon dat de foto een klein beetje smaller wordt, maar de hoogte is nog goed. Heel eenvoudig, je klikt hier op het slotje en je kunt gewoon iedere zijde los bewegen. En op die manier kun je dus gewoon handmatig, dat wel, het is geen wetenschap, kun je je foto aanpassen. Nou, dan zeg je van dit is goed, dubbelklik erop en tadaan, ik heb een foto met een wit randje in een handomdraai. Dank voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!